Dit is Wietske. En dit is Ilke. En dit is Wurm-Zwichem. En doch het van in het dorp. En we zijn alweer bij de tweede dag aangekomen en we hebben weer prachtig waar hier in het mooie dorp. En we hebben hier weer alle items erin zitten. Maar we zullen eerst even Wurm op elkaar zetten, Ja, Wietske. we zetten even Wurm op Wie is maar elkaar. even aan? Nou, daar luidt het, hè. Maar die roze punaise, daar luidt het. En het thema voor Joet. Ja, nou, Ja. wat denkst? Ken het missen. Precies. Dag van de Arbeid. Zij is dat, Partij van de Arbeid. Maar stel eerst maar even bij het glazen huisje. Glazen hoes, ik zie naar de glazen hoes, ja, daar ging ik heen. Zo maar even. Nou, dan ben ik bij de glazen hoes. Ik heb je Justie en ik even zien. Justie en ik even zien. En wie je alle je meisken, net alleen nog de punnekers van de band, maar wie ik al je meisken uit het dorp en boeten het dorp, wie hier hartstikke gezellig. Juster heb ik zo dat we hier een terras gaan zoeken. Nou, dat is slagen, ja. Wat een meisken hebben we hier gewoon. Dat wie hartstikke leuk. En er zit al aardig wat jilt in. Liek het erop. Hartstikke mooi. En nou, overal in Friesland hebben de band vakantie. En hier dus ik. En die band die wil heel graag wat klusjes doen om wat jilt te verzingen. Dus als je hem denkt, goh, mijn auto is smarrig. Die band wil hem heel graag wasje. Vind je heel mooi om te doen. En wat gas mee, dat ken ik altijd. Op het glazen hoes heb ik het mailadres staan. Dat is difdd2012@gmail.com. Of wat je een klusje gaat mooi met bellen. 06 5235 1933. En Twitter die mooi ik. #DIFDD Wurm. En het volgende is hier naast mij zitten gong een speciale gast. We hebben net een mens uitnodigen. We zijn een professor analyticus. Want we willen natuurlijk wat meer weten over de dag van de arbeid in je maaien. Wat wij de laatste jaren steeds minder van jaren. Dus ik zal het woord aan deze man het zich eerst even voorstellen wil. Ja, ik ben professor Dr. Anders Anders. En ik mag eerst even een paar dingen recht zetten. Normaal liet er hier Titus Anus geweest, Dr. Anders Titus Anus. Titus Anus is helaas een beetje ziek geworden en daarvoor neem ik het door. Wat wie het onderwerp? Het onderwerp zat wij bij de inleiding al zei, professor, en met jou in oud-studeren binnen neem ik aan, is de dag van de arbeid. Het ontstaan daarvan. Vertel daar eens wat over, alsjeblieft. Ja, vanzelf, dat kan ik een heel soort over vertellen. Je moet begrijpen, het is ooit begonnen in zeg maar eind 1500, begin 1600, dat we bot Koninginnedag vierden. En vieren dienen ze dat, ja. Vieren konden ze. Ze winnen als een toeter en ze ierden en hele speenvarkens ontspit. En ze ierden en ze dronken. En als geen reactie op zo'n Koninginnedag, zeg maar begin 1600, zijn ze van, we moeten weer onder arbeid. Na een dag feest vieren, wie het eigenlijk tijd om weer onder arbeid, om de handen uit de mouwen te steken, om te dwaan wat de meest verskapen is, een werkje. Ja. Toen dat één keer zo op een touw ziet en men wie dus weer dwaalde om een heel soort om die arbeid te dwaan. We hier dus die Koninginnedag. Koningin, wie 30 mei? Nee, 30 april wie? 30 april wie Koninginnedag. En als het geen reactie zijn ze, dan doen wij de voeten dadelijk wat naai en dat wie dus in mei. Nou, dat is logisch. Dus in mei zullen we gaan arbeiden. Dus en zo is dat een beetje kom. Dus na dat feest vieren, na dat eten en drinken en weken, moest er arbeiden worden. Dat wie in maaien en dat wie de dag van den arbeid, zei letter de communist zei. Wat een kunde hij onderhoor. Wat een kunde over dit vak. Hoe kom je erom? Dat zit eigenlijk samen in zo'n studie dat skiën is en ik vind het zelf ook wel een beetje nieuwsgierig. Daar ben ik net al de volle van. Maar weet je wat het wie? Dan willen wij ook een beetje weten wat de achtergrond ervan is en hoe dat in de toekomst maar in je maaien, daar kun je dus toch wel wat meer over vertellen. Je wil weten hoe het in de toekomst gaat met IMI. Nou, kun je vertellen, schön naar morgen. Nee, het is het IMI. Er worden weer parades houden. Als je nou weten willen hoe het nou precies toegang, zeg maar in de Koude Wereldoorlog, zeg maar de Koude Wereldoorlog, dan hebben we toch al die grote parades. En schön dus naar Noord-Korea. En daar hebben we nog een beetje dat beeld van toen, van jij Ja, dus wat dat betreft, zeg ik IMI vieren. Tuurlijk, altijd. En op 2 mei, wat doe je dan? Nee. Duidelijk. Ik wil over naar de dagfilm, want waarschijnlijk dat daar wel wat meer over werk gaat en kunstwerk. Want we hebben juist al wat jongen van de lokale kunster Alex Kooistra en die zit in onze dagfilm. We zijn hier bij Alex Kooistra en Alex Kooistra is kunstenaar met een missie. Bij Alex Kooistra in de buurt zit nooit saai, let maar op. Alex, wat is jouw missie? Mijn missie is om de sleur in de alledaagse eenvormigheid te doorbreken.
En hoe doe je dat? Dat doe ik eigenlijk altijd door mensen een beetje in de war te brengen, door rare acties. En, Zoals nu? Zoals nu. Ja, nou dit is eigenlijk hoe we er wel vaker bij lopen, omdat we niet Dan zo... ga je overslaan. Ja, en we wilden eigenlijk een beetje onopvallend in beeld komen, dus we denken door een paar konijnen erop, dan valt het niet zo op. Nou, mijn grote passie is om mensen eigenlijk een beetje te ontwaken, zeg maar, in het speels en verwonderd zijn. En ik vind het altijd heel erg leuk, mensen kunnen me straks inhuren. In september ga ik beginnen met een bedrijfje Glimlach in uitvoering. Ja. En dan kunnen bedrijven mij inhuren om op de werkvloer, zeg maar, die sleur en alledaagse eenvormigheid te doorbreken. En daarnaast heb ik bijvoorbeeld de slagertechniek bedacht. Dat is een techniek als mensen hun speerpunten op het bedrijf aan alle werknemers willen inprenten, zeg maar. Dan kom ik daar met een carnaval zitten en dan zing ik ondernemerschap, professionaliteit. En dan gewoon de dingen, zeg maar, die ze graag willen horen. En daarna krijg je dan ook een cd daarvan. Die kunnen ze dan wekelijks even draaien. Nou, dan is het succes verzekerd dat iedereen, zeg maar, de speerpunten van het bedrijf kent. Succes in de toekomst met allemaal mee bezig. Dankjewel. Samen met Steven. Ja. Dankjewel. En ons straks nieuwe kindje. Ja. En ik geef je lekker ook een kusje. Hoi. Hi, ga jij maar even een cavia vangen. Oké. Dan wilden we graag alle kijkers van Omroep Friesland heel veel liefde, licht en kracht toesturen. En tot de volgende keer. Hoi jongens. Hallo? Ben ik de enige? God, Jos, ik schrik me tegen, man. Hey, best bij de kapper, West? Doorkom, eens even zien, wat komt hier aan? Er komt volgens mij iets heel ouds aan. Ja, ja. Oh, moet je eens even zien, dit is mooi. Dit is mooi, dit ziet er mooi uit. Hier hebben wij Kielstra. Goeiedag, Kielstra. Oh, daar is de door. Nou, kom er maar uit. Ja, hartstikke mooi. Welkom. Goeiedag. En daar hebben we komt een grijze auto uit. Die glimt nog op bot. Goeiedag. Daar hebben we Pio Hoijma. Welkom. Mooi. Je mag wel even met mij in naar de tafel. Dan gaan we even naar Ilke. Daar bent vast wel vrij. Hier ben mijn gasten. Katrinis, welkom. En Piewe, ook welkom. Dus pak de stoel erbij. Wat een prachtig spul heb je mooi nou. Daar maar wat even nog even zelfs. Want ja, auto's en werk, wat wil je boos. Ik ga eerst naar deze kant, Katrinis. Want dat weer het oude materiaal, daar wil ik eerst wat meer van weten. Al lang deze hobby? Want ik neem aan dat het nou op dit moment een hobby is. Ja, al mooi scoort, ja. Mooi begin nog, ja. Hoe lang en hoe oud is het spel? Nou, deze is van 1915 en mijn jongste is van 1940. En wat is er zo mooi aan deze hobby, dat oude materiaal? Nou ja, je doet een proteïnteamverband. Ik ben lid van de Steek op het Club en ja, het is leuker om erom te sleutelen en het is ook leuk om te rijden. Er wordt nog steeds een protomarine in clubverband. Er wordt een hele proteïne clubverband rijden. Dat is onder andere de Elfstedentocht naar Hemel. Dat is de eerste zaterdag naar Hemeltuin. Dat is de grootste rit van Europa door 4 van de dode maai in Friesland. Ja, dat is hartstikke leuk. En steen ze thuis onder een kleedje of wat doen we er mooi? Ik nog wat oren activiteit. Ja, meestal zit ze onder een kleedje, maar ja, weer rijden ik een prot natuurlijk. Juist had ik met de burgemeester in Beester Zwaag ga ik naar rijden. Dus een sokke ding door en we gaan een prot in Lidsverband. Met 4, 5, 6 ouder gaan we een prot naar Boeteland, Frankrijk, België, Duitsland. Protometersmaatje. Hartstikke mooi. Nou, ik ga naar de andere kant. Ik weet net dat ik het share maar als een concurrent, maar dit is een man van de nieuwe auto's. Piewe Heima, elektrisch, de toekomst. Kan me roesloos aan. Dus ja, vertellen wat toen succes is. Ja, nou ja, inderdaad, je bent al een auto Heima. Ik bedoel, ja, de toekomst zit er natuurlijk anders uit dan het verliezen. Dat is juist ook wel. Katrinis die moest dat ding naar gewoon slingeren. En ja, wij slingeren helemaal niks meer. We draaien een knopje en we houden gas en we rijden voort met zo'n elektrische auto. Nou,
Wat is er mooi aan? Wat is er bijzonder aan? Wat maakt het dat spannend? Nou ja, dat maakt het dus helemaal niet spannend, want die eerst om dit met omkomt. Maar het voordeel ervan is dat het lekker goedkoop is natuurlijk. En als je hij mag naar tanken en ik gewoon niet met de tanken. Ja, ik zet hem in stopcontact en met 2 euro kwijt en ik rijd even naar de auto op een deel. Dan mag je helemaal even vragen wat het kost, dat met dat ding je. Nee, de toekomst zocht er gewoon compleet oors uit. Ik bedoel, wat zie je hier, uw jeugd, die heeft niks meer met auto's. En dat het nou Peugeot zit, of die zit Opel, of VW, of wat dan ook maar. Die hebben alleen maar wat met een laptop, of met een iPhone, of weet ik veel wat. En wat zie je hier, verkeer je wel alleen maar mobiliteit. Hoe kom ik van A naar B en wat kost het? En via die flauwekul. Maar komt er dan net een soort nieuwe generatie met een nieuwe hobby, elektrische auto's? Want dat maakt eigenlijk een toekomst, want dit soort nostalgie van Katrien, dus dat zult ik maar naar elektrische auto's werden ontstaan. Ja, nou ja, wat zie je is deze auto natuurlijk oud. En het nadeel van deze auto is dat er maar iets als je radio zit. Ik heb met dat ding op een volle tak komen en dan houdt het verhaal op. Dus dan hebben oldtimers mooie elektrische auto's? Dat klopt. En de accu's binnen met de betelling, maar dan hebben we lang nieuwe auto's die er ooit zorgen, het moderner binnen, die sneller binnen. En ja, alhoewel de dingen die gewoon 130 km per uur. En ja, geen idee hoe het eruit ziet, maar wij geen mobiliteitsverkeer hebben. Daar ben ik van overtuigd. En dat is in de toekomst daar, dit spul moet vernijd worden en wordt steeds beter. Dat klopt. Als je nou in China ziet, bijvoorbeeld, in China heeft dit verhaal al. In China koop je gewoon auto's bij het elektriciteitsbureau. Je is naar de winkel, je de auto opladen. En krijg je kwarting op een badskip om maar wat te nemen. Daar kun je nog parkeren. Ik ben toevallig een periode in China geweest. Nou, hier staat zo'n miljoen mensen, gelijk volgens in heel Nederland. Ja, een compleet door de wereld. Daar ben pro-ouders te verkepen in Heima. Ja, maar die Chinezen hebben ze lang inhellen. Vroeger weer Amerika en 4 jaar later dan is die Nederland. Maar hier is het in China. Dus en dan hellen we ze misschien wel in. Nou, ja. Waar wit. Hey, ik moet even afsluiten. Ik wil je weer achter het stuur zetten letten. Want ja, de meesten hebben je jongen en we draaien naar het volgende onderwerp. Ik wil je hem hartelijk danken voor de orde en nieuwe inbreng in dit onderwerp. Tegen dank. Tussen kunst en kliko. Zo, goeiemiddag. Dan zijn we weer vanuit Sprookjesachtig weer. De tribunes zitten weer vol met mensen. Maar alle sta ik weer. Wacht even, ik ben nog in de onkondiging. Moment. Sorry. Vanuit Sprookjesachtig weer bij kunst, tussen kunst en kliko. Ja, hallo. Zaten wij hier weer op zissen tussen kunst en kliko. Mooi. Ik joe het weer. Meestal mooi over de auto's. En over de spultjes die ze van zolder hebben. Misschien wist het net. Ik als expert taxeer het hier eens. Is het iets voor kunst? Of is het meer kliko? Mooi. Joe het on de beurt. Even zien. Die mevrouw daar. Gaan ze even aan de kant? Ja. Wat heel van mij mooi om. Oh, sorry, microfoon. Ik heb hier een prachtige vulpen. Die heb ik gekregen toen ik 25 jaar bij de zaak zat. Ja. En ik ben er natuurlijk heel erg blij mee, want ik heb een hele leuke baan. Ja. En buiten dat ik een keer een vulpen heb gekregen, heb ik sowieso heel goed salaris en veel vakantiedagen. Ja. En ik mag zelf kiezen wanneer ik ze inricht. En 13e maand natuurlijk. En bonussen ook. Ja, bekijk hem maar even, want hij is werkelijk prachtig. Ik heb ook hele leuke collega's op mijn baan. Ken nou even fut, maar dat denk man. Ja, elke morgen zeggen ze altijd goedemorgen, hè, dat begrijp je wel. Ja. Maar na het weekend vragen ze ook altijd, hoi, hallo, hoe was jouw weekend? Ja. En als ik ziek ben, of wel voorzichtig mee doen. Hè, ja, ik proef even of hij echt is, hè? Ja, nee, dat zeker natuurlijk. Dus, ik heb hem van mijn werkgever gekregen. China. Ja, 25 jaar bij de zaak. En ja, goed, als je ziek bent, krijg je ook een kaartje of in ieder geval even een mailtje van joh. Een klein momentje, in dat ding van die. Zoek. Mooi. Ja, verder. En ook het meubilair bij ons is fantastisch. Ik heb een stoel, die is op hoogte verstelbaar. Wat is dat? Zitten! Sorry hoor. Ja, mijn stoel dus. Die stoel daar. Ja, mijn stoel op mijn werk. Maar die pen, even, want we Sint-Tieten... Die is natuurlijk heel veel waard. Die pen is niks weg, sorry. Wat zegt u? Pen is niks weg, sorry, is kliko. Oh ja. Ja, is kliko. Ja, ik heb dus een hele leuke baan. En er zijn ook mensen die lopen hier rond, die hebben een minder leuke baan. Ja. Die taxeren wat en die menen er maar verstand van te hebben. Die denken dan, ik heb een leuke baan. Maar eigenlijk komen ze 's avonds thuis
Ja. Hè, dat soort sneuwe mensen. Die komen s'avonds thuis bij hun moeder, die dan zit te wachten Zit met in de de kliko. aardappelen. Ben zit En in dan de moet ze kliko. eigenlijk huilen, want moeder die zegt, goh, is dat mijn zoon? Ja, dat bent u dan. Ik hè? vind het net echt leuk en- wat jullie nee, hier doen. Nee, dat is ook niet zo En leuk. de centiet En zit diezelfde erop. sneuwe mensen, die Ik gaan heb de daarna... pen in de kliko. Daarna gaan diezelfde sneuwe mensen gaan naar hun baas en die zegt, ga maar weer terug naar je werk. Hè? Ga lekker taxeren. Ja. En ik zeg, prettige dag meneer, ik ga aan het werk. Ja, dan krijgt dat er al zo'n meter punnik is. Nou, dat is al heel hoor natuurlijk. Want we winnen al vanaf jouw roeren juist de median punnik in. Ik vind het geweldig. Ik ga even naar binnen gaan, want hier zitten Johannes en Hedwig. Zal even jaren. Hey Johannes, hoe gaat het jongen? Goed. Mooi zo. Hey, du bent wel een hele stoere vent. Hoe is dat voor zo'n stoere vent op de punnik in? Het wobbel. En Nee, nou, dat doet hartstikke goed jongen. Hey Hedwig, en hoe vies het het om te doen? ik vind het wel leuk. Mooi zo, nou dat gaat hartstikke goed. Zo'n meter, dat vind ik al heel lang. Nou, hij krijgt jet dat er een manier om te zien hoe een schoolwedstrijd is. Dus meestal, als je hem zin om te schoelen, kom hier maar even deel. Hartstikke leuk. Elke? Ik zou daar je staan, mooi. Hoi, Witske, we gaan oer. Naar de andere kant jaren, want van de terugzetters van het punnetje, het kwarkje broodje, zoals het zo mooi heet, die hebben nou een stel oren terugzetters. We hebben ze juist er op het podium zongen op Koninginnedag, maar we hebben ze goed naar Wurm lutsen. We kennen het ons roepen, dan even ze al aan. Hier is All Live, mooi het noemen van Tina Turner, River Deep, Mountain High. When I was a little girl, I had a rag doll, the only doll I've ever owned. And now I love you just the way I love the rag doll. Only now my love has grown. Oh, it's so stronger in every way. Oh, we can't scream it, baby, and let me say. Oh, it gets higher day by day. Well, do I love you, my own girl? River deep, mountain high, yeah, yeah, yeah. If I lost you, would I cry? Oh, how I love you, baby, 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 baby. When you were a young boy, did you have a puppy that always followed you around? Yes, I'm gonna be as faithful as this puppy. No, I never let you down. The sin goes stronger like a river flows. We can't escape it, baby, and heaven knows. And it gets stronger as it grows. Now do I love you, my love? River deep, mountain high, yeah, yeah, yeah. If I lost you, would I cry? Oh, how I love you, baby, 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 baby. Ja, Ja. meesken. Wurms weg hem liedje hem gaan. Nou, daar gaan we maar dit soort artiesten gaan we er helemaal maar los. En als we het hebben over werkje, hebben we het ook over sport. Zo is dat, Elke. Ik krijg al een knal. Ik weet net wat er gebeurd is, maar volgens mij komen er een paar gillende, joelende vrouwen, jongen. Het kan haast net missen. Ja, bliksem, daar valt al in. Wat zou ik jaren? Ja, de stiletto race. Geweldig. Hier hebben we Wilma. Wilma, geweldig. Hey Wilma, moest ik even bij me komen? Hij is gewoon geweldig. Hey, hartstikke mooi. Dus die is aan die kant. Ja, ik heb een hele mooie prijs voor jou. De winnaar van de Stiletto Run DIFDD Wurmswegen 2012. Ja, oké, hey. Van harte gefeliciteerd. Vrolie. Ja, hartstikke. Zullen we nog even een stukje draaien? Wat doe ik mooi en mooi? Ga je mooi? Oké, kom.
Ja. En we kennen net oors, nadat deze spectaculaire draverij van de vrouwen, even weer naar een serieus item. Het serieuze item is altijd de man die ropt kwart de bocht, maar ik altijd scherp. De man die is vorkenfretter, Melle Mol. Ik zou zeggen, Melle, mag het dus maar vertellen. In je mooie, de dag van de arbeid. Doet ik van de morgen in een auto naar mijn werk daar riet, voel mij de rotzooi op, die het hier en daar nog op een stoepen laai. Nou is aan keine dag is juster, is het dus meer dan ooit noodzakelijk dat scheermakers hun werk doen. Het is juist in je mooie, de dag van de arbeid. De feestdag van de socialisten. Mijn aandacht voor de arbeider en zijn rechten. Ik vind echt dat scheermakers een beter oorlog krijgen moeten. Want er wilt wij nog voor een groot deel in Berlijn, al dan net met de volle drank op in het lief, waren gewoonlijk door onzichtbare handjes de steden en de dorpen af een scheermaken. Het lieke de oren maanden ik kreeg of wie in de kabouterkes west. De beelden op televisie van Den Haag om 3 uur 's nachts naar Koninginnedag lieten mij ook al zien hoe ontzettend soort rotzooi er op de stritten verspreid lag. De beziekers daar lutsen zich er geen reet van aan. Die gaan lallend en meestal tijden met een stik in de kraag naar huis staan. Sameteen ging ik naar huis staan en pak ik een jiskenzak met stoffer en blik. Nee, mijn naam is net Jan-Peter Balkenende, die iedereen opraapt om tijdens de sneeuwperiode zijn stretchieskind te vaaien, maar ondertussen zelfs geen bezem in de hand nam. Stel je voor dat het er ilt op krijgen zou. Wij Nederlanders zijn toch goed in ons eigen stretchieskind te vaaien? Nou, kom op dan. De hand uit de mouwen, zoek ze. We moeten vaaien. Dit weer Wietske. En dit weer Elke. En dit weer opnieuw Wurmswichem.